Lieve mensen, ik ben Boyke. Welkom back to another adventure with Boyke. De snack wat ik vandaag ga maken mag zeker niet missen onder de Surinaamse snacks. Het is eigenlijk een Surinaams-Hindoestaans snack wat ik vandaag ga maken. En dat is wel googeri, ofwel chana. Googeri wordt in Suriname genoemd, maar op de rest van de wereld is het beter bekend als chana. In Trinidad, in Guyana, in India, of chole. Dat is het Urdu-woord voor chana. Dus we gaan vandaag lekker chana maken. Wat is chana ofwel googeri precies? Dat is niks anders dan kikkererwten. Ja, het is een andere naam voor kikkererwten. En hoe ziet kikkererwten eruit? Nou, dit is gewoon een blik met kikkererwten. Die kan je gewoon halen bij de toko of bij de supermarkt in de buurt. Vrij goed verkrijgbaar over heel Nederland. Kikkererwten. Zit die kikkererwten. Kikkererwten. Dus we gaan lekker chana maken vandaag. En wat hebben we nodig om het maken van chana? Nou, natuurlijk kikkererwten. Ja. Zout. Witte peper gebruik ik hier ook. En dan heb ik komijnzaad, gemalen komijnzaad. Die heb ik gekregen speciaal uit Suriname. Dus dat ruikt echt heerlijk. En natuurlijk uien, knoflook, tomatenpuree. Dat is echt meer voor het kleuren. En natuurlijk 1 Madame Jeanette. Het is een heel makkelijk recept, echt makkelijk te doen. En het is ook nog gigantisch lekker. Ja, de chana is eigenlijk een vegetarisch recept. En het is heel makkelijk om het voor te bereiden en te maken. Nou, zoals je kunt zien heb ik het blik met kikkererwten opengemaakt. En in een vergiet gezet en goed afgespoeld. Ja, je moet hem echt goed afspoelen, hè, dus dat het vocht wat erin zit, dat allemaal weg is. En dan heb ik het middelgrote ui heb ik gesnipperd. 3 teentjes knoflook genomen en ook gesnipperd. En een halve pepertje. Of een halve Madame Jeanette heb ik genomen en ook gesnipperd. En dat gaan we dus nu eigenlijk bakken in een beetje olie. Dus oké, doen we de rest van de snippertje ui erbij. Dan gaan we eerst het ui een beetje frituren, dat het een beetje glazig wordt. Doe dit een beetje wat zachter, een vuurtje wat zachter. Nou, zoals je kunt zien begint het een beetje glazig te worden. Dan doen we nu de knoflook bij. Dan doen we de pepertje bij. Hier wordt het, hè, mensen. Het begint met de peper erbij. Ja, dan wordt het dat natuurlijk. Ja, daarvan moet je dus gaan niezen. Maar het geeft wel een lekkere aromageur, de Madame Jeanette. Dan doen we de droge kikkererwten erin. Roeren. Zout. Witte peper. Doe ik ook een bouillonblokje bij, voor de smaak. Een Surinaamse gerecht zonder bouillonblokjes, ja, dat is een paar minuten even laten koken gewoon. Maar doe nog een beetje tomatenpuree bij.
Sommige mensen doen er ook ketchup in plaats van tomatenpuree. Om het de kleur ook een beetje rood te krijgen. Ziet je, dan is de kleur ook een beetje rood geworden. Is hij niet meer zo bleekjes. En dan doen we een beetje gemalen komijn in. Ongeveer een theelepeltje komijn gebruikt. Om het af te maken. En dan, zo ziet het eruit, mensen. Dit is dan de googeri, ofwel de chana.